Woensdag gehaktdag bij slagerij Ashroef. Zo. Dan we beginnen maar vanaf post 1. De man, Wall Street, Goliath, Bosnut, Bigs in California. Nesto Kots komt een Latour. Tovenaar Zee Akanaal. Goodfellas naar Dodge. Den bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. MSD, zij zit Afrikaan. Bikers unit in de stad. Recommend you, sa subscribe, tap our YouTube channel en follow Decalogisch bekeken show. Ready? Na een decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Professor in decalogie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, tapadek. En we willen je niet bang maken. Uno want tak in Fred Derby. Maar terwijl je programma die tapadek, dat we make you stap naar de laatste decalogische ontwikkelingen. Dat want taki alles mam lees a tekening. Tak no de Morris my daddy Murphy. In het afgelopen etmaal zijn er nog 2 mensen komen te overlijden ten gevolge van COVID-19. Ja, nee, die birthday bash godoro. Ja, we arki luku si luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Ja, ik bedoel verstaan. Een persoon heeft het leven gelaten in een Slaas hospitaal. En een patiënt die is komen te sterven daar in het St. Vincentius ziekenhuis. Dus na ik kan tellen, wil je zien. If je check luku en je telegram dat Juventus edorati 184 sma. Die in totaal komt sa abigifaya. En van deze plaats uit namens een totale decalogische dienst dat we condoleren de nabestaanden en wensen de heel veel sterkte toe met dit verlies. Maar een aantal besmettingen ten opzichte van is dit. Het is een beetje gestegen, want ik heb berekend dat het Gondor 47 uit de 229 swaps die de man teki, dat zijn er 182 negatief en een aantal positieve. If je met een berekening van berekening. If je check die statistics, like van big check ben takking, dan zitten we op 20,5%. Zie je? Was kleeuwen jullie, maar jullie horen niet. Want ik heb berekend taki. De besmette personen komen voor in Paramaribo, Wanica, Kommerwijnen, Naikeri, Para, ook in Saramaka. Coronita kan je doen mee. En broko pondos ref ap wan toe. Dat wan taki no dekba. U kon de in wan fase voor community spreading. En toen dat community spreading. Dat je ino sap precies waar je besmet bent geworden. En suma koso wan noto in a birti voor you. Dus daarom ik me doe een beleefd beroep nou tapu. Mensen, aan een grap we meki. Denk aan gezondheid voor jou, nanga you mee de mens. Dus zorg ervoor dat te alle tijden washabo Anushka Continel. Dus was je handen. Zoek of op je mond en neuskap op overal. En zijn laatste wang, sta niet te dicht bij mij. Sure. Jij leest haar tekening en valvo. Ta, pa, dek. En dan plotseling agerleki in bigi osof kondre. Wapchin consternatie bende. Wat je bij taki timo besing wapok wapis tetok. Ay da carpoint teke wagi. Oy, carpoint teke. Ano carpoint wanka teki wagi. Saya ook toe kan teki wagi. If je begrijpt samen bedoel. Maar wat er had gebeurd. Met de Juventus naar Juklasel a monitor komen te wanen. Daarmee bedoel ik. Isabi toch lek van psycho besing asan. Tak if je met jou mijn pai mijn Biden toch. You probleem otan you probleem. Maar inali bim seriusu. Maar inom tekala san seriusu. Maar arki in bigi osof kontre wan tori taki pe alasma konser yusu. Wat tina? Want bakadi omes ma bestellen vraag. Tak ze hebben Amar niet gezien. Welke Amar bedoel je? Amar Agaibersing? Nee, dat is Armand Agaibersing. Die Armand, Amar, dat is Ramadin. Oké, schuiver. Hij staat daarboven in de lucht. Hij was in een vlucht. Hij is vertrokken uit het land in een vliegmachine. Zo. Maar Arkino, dus die Assem vliegmachine, dat kon landen dat in Miami, dan gelijk de schuldeisers leg beslag in tapu. Den keten pot de. Im Sanso. Je gaat een feestje. Dat saya de tapa feestje.
Maar dat idanga wagi say bijna saya en 2 jaar ik ba inogo juk la cel a monitor komen te wat. Dus na orno paisan do. Dus je meka pai mama ne paien tok. Zo, dat heeft gebat dat ook kon de je probleem. Als je begrijpt wat ik bedoel. Zo, dus like voor vliegtuig landen. Dat de schuldeisers me bedoel de eigenaar. Bige doe eigenaardig. Voor begin tak a vliegtuig naik mopodja. Zolang a monitor dat no juk la cel kon. That if you don't have the money, you don't get the plane. So have the money and pass the money. Sure. Maar dat tijdens een vergadering de vraag stelt direct. Tak fawaka. Want dat de man bij actie tak, hoe kan het? Rara. We hem gebreken taki. Agerlijk SLM. No ben paisan do a monitor dat jong. Maar ik had een chance refit. Oh nee, sorry. Sorry, dit no ben de Chan. Was die man voor Chan. Die alles kan. Begrijp je? Nee, je moet hem lees a tekening en Volvo precies. Zij zijn natori. Maar hem gebreken tak a minister die si a gaiber sing. Amatak asas na mag Chanawa en kriburiadores, commodores. Na gewoon lek vakif besing asan na. Chintori mana. Chintori ya. Chintoria. Wat Chintori want. If the man denk aso do control. Will and come back again. Want rara. Hoe zouden die ministers, ja die ministers alleen, die mensen in het vliegtuig, hoe zouden ze terugkomen? Maar de Atori kon taekwondo, dus ook Jeremia, dat voor korte tijd lag die kist aan de ketting. Maar die $650,000 is gelijk betaald. Uno scare, Sernang heb money, uno scare. Jullie zijn tekening en Volvo. Ta. Dek. En is de inbigi of Kondre. De Nationale Assemblée, waar alles wat gebeurt tussen het Humak gebeurt. De Atlantische Oceaan en de Marowijnen en de Quarantijnrivier wordt besproken. Dat if je berekent boemboe zou het taxibedrijf en idupchi kaartkennis. Dat ben ik bang dat aan de bovenloop van de Suriname rivier daar, waar je de scheidingen van de Peking Rio en de Gran Rio, waar je normaliter uit je boot moet stappen en door moet stoten. Wel, die meneer Ronnie Asabina, ja, zo heet hij. We kunnen leggen uit dat afas van waterstand, heet dat na gewoon je hebt sanga montolu, vrij. Dat want dat waterman, full tank. Dan actie onbelly direct is op van dik, maar met dat onbelly van elkaar, you know go check, look hoe check, maar dat not FM stereo of middape, me kies alle informatie. Met dat sa, maar dat je toch alleen trangen. Je begrijpt wat ik bedoel? Zo. We arki look hoe zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Maar je hebt dat biggie bravo. Zijn er excellentie, braafheid, majesteit, hoogheid, vicepresident Brunswijk, me bedoel, nanga Chandrika Persat Santoki. Nummer 1, de man belanden na een helikopter, vrij abra gebied, gotek polshoogte, voor sa precies, zij met de sranamang voor dappe. En kijk eens den betegwatorikba, we zijn één Surinaams volk. Te wan broeia kong, dat zijn we gereed en daarvoor elkaar, voor jep makandra, aan een mek uit soort ras, geloof of etniciteit na you, hoe de dapef jep you toe. Dat na Sernang. Dit is het land waar we na Jawe tankba. Begrijp je? Wat ik betekent dat lek van no de. We vier nou raten. Shoep nou raten wat no de. En ook toe de islamitische broeders en zusters voelen. De no de in de vaste maand Ramadan. Na ook toe stranan na sosernan tang multi-etnisch. Maar ook groot in diversiteit, uitgestrekt land. Dus dat die mensen aan de achterkant van het land zitten nu met te veel water in de hand. Want awatrabigi lopen uit de hand dat nou de. En de president belanden dat voor check zijn situatie. En in Biggie Osof Kondre, dan gelijk Atori Kongidor, sa gebeur en sana de eerste stappen sa oteki, voor zorgen dat de Surinamers van ons daar, de Surinama in het achterland, dat broeiadores, no commodores, comiden dape, jij leest a tekening en Volvo. Want in gebreken taki wel Sintje. Je weet wie, mevrouw van Emden. Het pas nieuw bijgekomen DNA-lid in de plaats van Sergio Akimboot. Wel in gebreken dat zij vroeg gelijk aandacht dat a situatie in het binnenland, want tacklebox Gwen ticket des madapekba, want daar is het altijd Suriname voor de achterkant van Suriname en nanga a crisis die komt des madape met het overtollig water doordat Petrus mek overuren
Begrijp je? Peters werkt niet bij de overheid. Dat is van man. Hij tekent niet, dan gaat hij naar huis. Begrijp je? Nee, hij werkt hard. Dus hij heeft berekend dat is mijn deal nu met wateroverlast. Maar hij heeft berekend dat in binnenland wang, ook toen kon je het Sint Vincent kamp met voedsel en watertekort. Maar dat komt niet door fire. Dat komt niet door water, dat komt door lava. En je papatootje bezing lava. Lava in normaal fire lava. Maar lava ik moppen uit een vulkaan. Dus ook is een vulkanische uitbarsting dappen. Dus hij heeft berekend dat ook sernang ready voet napu. Voor je den karikom burgers voenu. Voor den kan moppen uit a situatie. Je leest tekening en valvo. Ta, pa, dek. En landelijk een vaccinatiecampagne de gang. Dat na vaccineer zoveel mogelijk maar tegen a COVID-19 virus. En mi tegen bij mensen. No mix ma tegen je lauw sani. Want misref teka vaccinatie. Jij bent als baby ook gevaccineerd tegen bepaalde ziektes. Dat no ataki no kissing. Maar you skin no dedefing. You skin oma fitting. If je begrijpt samen bedoel. So. Maar dat im geberekend taki. In een operation Saka You Tempo, dan nou een x-aantal rovers die gevaccineerd tegen een roversvirus. Je hebt dan een landelijke vaccinatiecampagne de gaande. En ik berekend dat rechter Duncan Nanu heeft Arthur Anosse dinsdag gevonnist voor 12 maanden celstraf, waarvan 4 voorwaardelijk onder tijd van aftrek in voorarrest met een proeftijd van 3 jaar. Anosse, ja, was niet in de zaal aanwezig, dus hij is veroordeeld bij verstek. Maar in berekend taki, het bleek dat een paar uren na zijn vonnis, dan Amang kon kiezen voor een vaccinatie van de politie. Dus go to vaccineren Amang, en voor pura roversvirus uit Amang, dan maak je zo'n vaccin. En in berekend dat een vaccinatie dat hij zorgt dat bijna eigenlijk Amang naf, dus hij krijgt nooit meer last van het roversvirus. Nee, dus aman heeft een tweede vaccin. Een eerste vaccin bij Bunga Mangba. Want eigenlijk de man bij potama in isolatie. Voor een virus bij moppen uiting. Maar agerlijk aman no bij wana isolatie. Dan maak je een vaccinatie. We arki luku si luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Tijdens een inbraak die gisteren werd bereideld door een paar buurtbewoners. Die gelijk de politie belde en meldde dat want to crimineel bradiskopu, shutteracrobaat, werkallergische jongens, de bezig ja, en plei uitstallateur, want de mij go insma also voor uitstalleer sani. Dus hem geberekend taki dat de crimineel dat hij nog kan gaan weer de brokken go in also, maar dan gelijk desma belde en scoot. De scoot kon door het dape en na hoek Martin Luther King Pierpont weg, dan dape dat atrafas no bende, dat de maar rijpet ding. Dat im gebeurd in een rijpet, sa de rijpet ding. Dat de rovers bij een verzetten ding. Trouwens bij een renegade. Er werden waarschuwingsschoten gelost. Is dat vast aan het ding? Maar im gebeurd dat aman doe aan politieatletiek. En vaak mi waarschuw de man. No doe aan politieatletiek. Knapu. Rustig. Potja na jede. Wakti mek de man ko weer aan mooi zelfverboeigi. Gos de rustig ina wagi. Bel you halve kat. Tegen you halve kat. Afkati me bedoel. Artikel 54a. Dat die wang. Dat is de wakti. Want if u pota san nou in perspectief. Dan is hij veroordeeld voor 12 maanden onvoorwaardelijk. Maar doordat amana bewang na isolatie. Dan maak je sa vaccinatie. En je hebt de skoto en vaccineren na een gloktok. Nes nanga en inaf ontsmet na tap afstand de mij vaccineer. Dus de man vaccineren tap afstand nanga glok. Dus in een operation Saka You Tempo. Amanda tempo drop helemaal. Begrijp je? Jammer. Dan volgens mij, de mam Lukuno, zei gebeuren, want we hebben een x-aantal bedrijfsongevallen gehad in het crimineel circuit. Dus volgens mij, de rovers moesten zoeken een extra verzekering die deze revi, voor man beschermd deze revi in de tordisi. Want dat gerlijk tacklebox, ik denk continental, maar in een operation Saka You Tempo, dat gerlijk de man Saka Arthur Anosse in tempo zo dusdanig, dat in de heren een biep moro. De nabestaanden gecondoleerd. Decologisch bekeken. En je kent hem als meneer Klap, nee, Salons gewoon. Want je berekenen allemaal geeft aan
Dat hij is bang dat er COVID-19 besmettingen kunnen zijn daar op de werkvloer van het openbare ministerie van Sorry, aan het openbaar ministerie. Dat was het ministerie, baka. Op het ministerie van Openbare Werken. Dus daarom ik allemaal adviseer aan personeel dat if je nou in een goed geventileerde omgeving, dat je liever voorzichtig een brief schrijft en thuis blijft voorlopig. Weet je waarom? Omdat Tacklebox kan tegen Juventus. En Amataki, hij heeft geen andere mogelijkheden om de mensen bij elkaar te roepen. Want dat kan niet, het mag niet, het past niet en het hoort niet zo. Gezien het feit dat de COVID-19, ja, de besmettingen bij de Morlof, er zijn steeds meer erbij. En dan moet je voorzichtig zijn, want in berekenen de verpleegsters ook toe econweri. De artsen ook toe econweri om steeds lange uren te maken, omdat jij vindt dat im gorollebollen. Dus daarom ik een vakbondsleidersschrift geef aan dat hij zelf gebruik zal maken van de digitale mogelijkheden. Because we're living in a digital world. Ja, begrijpt dus allemaal digitaliseratori. Zo, jij leest een tekening en Volvo. Maar hij vreest het ergste en geeft aan dat door de moderne telecommunicatiemogelijkheden, dan man kan ta in contact met de vakbondsleider, dan wordt er eigenlijk een vagebond. Waardoor elk een vakbondsleider me bedoel, kan ta in contact met de leden en geven de nodige instructies. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En is de een biggie of kondre. Dan gerekend dat een gelegenheid ben de geboden. Die alle de man zou sap precies sana een stand van zaken. Want in geberekend dat hoe je batak een lockdown eko opnieuw. En te wan lockdown ik kon dat omes mij broeia. Want isabik ba dat je jere dat weekend dat kan je nergens gaan. Maar fos a lockdown kon dat im zorgu dat oso casa el sol Juventus abisoina alles. Dat wil zeggen dat je ervoor zorgt dat voordat die datum van die lockdown aankomt, je wel een voorraad thuis hebt om die lockdown te kunnen doorbrengen. Want trasma bigi lombay a chips met zeezout. Je kent het toch. Dus niet gewoon normale zout. Die zeezout chips daar. Ik heb het laatst geproefd bij Rock Oil. Isabi toch. Nee, dan wist je nog big up gi. Wel eens naar Cheryl's producering. Nee, je hebt tapu do teku. Big up zo. En ook toe het personeel. Die dames daar bij Rock Oil. Ik stuur een big up voor jullie. Oké, zuiver. Maar luister naar mensen. Niet alleen lekkernij. Juventus moest abizoina. Fukam sa a lockdown. Maar maar zat de tap a hossel. De echte hosselman. De huismoeders zat tegen de 12e a monitors carry die tijd. Vooral die alleenstaande vrouwen. Want er zijn veel vrouwen die alleen staan. Maar s'avonds niet alleen naar bed gaan. Als je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Maar Arkino. Hoe deed de 14e? Dat wat taki today fos abotolai, begrijp je? Dat je hem staan voor takwa los man de scare. Des manamoni. Des keer dat lockdown en konfu teki. Des keer zo. Dus dat betekent dat één biggie of kondre. Dat zijn er verschillende vragen gesteld. Want de vraag die werden gesteld. Dat vawaka nanga a dispensatiebeleid. Want veel mensen willen weten dat als en indien ik voor mijn dagelijkse activiteiten toch over straat moet zijn, hoe kan dat geregeld worden? Want in berekend dat wel eens maar bij kiezen zing a vrijstelling. De bekkies a vrijstelling. Zo, begrijp je? De bekkies a toestemming aan een vrijstelling. Want toestemming. Zo. Maar in berekend dat dan was dat precies als het nog geldig is. Daarom één biggie of kondre a volksvertegenwoordiger Cedric van Samson bestellen vraag. Dat minister leg wel eens a commit a heer volk met desmak aan lees a tekening en begrijp. Wat is het beleid ten aanzien van dispensatie? En voor waka nanga den protocol. Want dat je de protocol puur. Waktira ma bif sena big up gi Reynold van Els. Ja, en zomaar, want im geberekend taki. Dagelijks den bouwvakker en me kontakangami. Tak voor waka, deko, ernstig, mika petamang. Ja, ik kan teka telefoon. Sem doe, teka telefoon. Maar soos reis in contact. We luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Uteig ik ba, une promote no a crimineri bradiskopu.
Une promote no a shutter acrobaat. Dat une doe. Nee, une promote lesman. Dus dem gebruiken als en indien Juventus saptak jab je waterpas, jabi troffel, je Harry Stong, dem met contact nanga Reynold van Elstapa nummer 7130426. Ja toch gelijk je bellamang. Tak even wat kan je naar bouwvakker. Ja, en iwan zit sani. Begrijp je? Zo, we arkino. Dus heb geberekend dat je in Biggie Osof Kondre dat de minister die antwoord op alle vraag die werden gesteld. En want de belangrijke vraag die Cedric van Samson bij je comité tak maar luister naar minister. Zeepsa eigenlijk. Want ano op dispensatiebeleid wang. Maar ook toe den protocol. Want de van protocol zegt puur. Waarom werken we dan niet met die protocollen? Want im gebruiken des ma ondra woyo. Derde rij weg. Ama say sera warme vis dap a vis say. Ama stref dap deko ma safe sa deko. Mine verstand de man. Eerst a woyo op protocol no de. Umeka protocol puur. De mensen worden gehandsanitiseerd. Is de mij pot hand sanitizer dat bedoelt hij. Ze worden gemondkapiseerd tefkeba. Je geers noop saibot. Scorpion. Urmac. Rain of Sub-Zero. Wanneer je in die markt gaat. En dat je mij letten tappen afstand. Dus controle bende volgens een protocol puur. Zo. Maar de arkino, dan plotseling de man ko iwan broeiadores. Door a broeiadores dat hij. De man contact nee, alle markten gesloten. En dan waar gaan de mensen dan? Langs de straat. Is er daar protocol? Nee. Zo. Maar dat ook doet de aanzien voor de event planners. De man zei orga dansie. Want kijk, if je tapa doro, des mo boro na vinsel. Dus dat beter i opa door op chinso en i pot een behoorlijke deurmat gires madapen. Want if je pot dat deurmat, dan kunnen ze hun voeten vegen voordat ze binnenkomen. Want dadelijk komen ze met hun vieze voeten binnen en dan komen ze staan kijken naar die nieuwe keukenkast die je hebt gekocht bij Doe Het Zelf. Want iedereen doet het zelf op actie. Tap à la keukenkast vooral in Amundisi. Rijpet snel check samen bedoel. Maar hem geberekend taki. Nanga a uvori zo gidapi. Nanga a ajer story zo gigba. Tak laat die deur open maar laat die mat daar. Dan bedoelen we dat liever laat je het feesten toe. Met protocollen. En de protocollen besteld samen naar de event planners, de massa en orga. Dus op basis van dat koosjeta protocol. Maar gerlijk trama wan play Dottie Harry. De wan play the good, the bad en the ugly. Dok de wan de a hoofdrol zonder protocol. En dan met bar ala de artiest. No met no one man chaigwa low ma woyo go buy tingi voor ex. Begrijp je? Want if poku ne play, money ne meki. Maar we zijn nou big up ook toe, die alla de masai roko na bureau de eenheid. Alla de ambtenaar. Ja, we zijn nou big up die damaru gelijk en uno broeia mensen. Manga damana trobi. Damana le kwam chimbra of mita, tranga je si me kokem chinso. Begrijp je? Nee, omdat mim recht hem chinso toch. Die eigen fout, dat mim haren pot tapa lijn. Begrijp je? Dus dat mijn lijnen uit chinso. Dus unom denkt dat manga damaru oa bij helemaal geen ruzie. Want like van met tegi ja, damaru werkt bij bureau de eenheid. Toch nee, amana alle eind van de maand Amonica zelfs is starting 5. Dus nou ik nou man een low drop Juventus tak AI orno abiso in a monitor. Begrijp je? Dus mag je de artiest met begrijping asantranga. Maar dat ko suku fu kan feesten organiseer san volgens een protocol. Puur. Begrijp je? Zo. Dus dat nasa ube tak in Piggy Osof Kondre. Mek alas maka lees a tekening en staver. Maar de president beko leg uit. Takunom onderschat de situatie. Want we shisa efsa in Brachong. Jullie zien wat er in Brazilië gebeurt. Een heerzorgsysteem dat we smaiden gewoon op de gang. En voorkomen pistori dat hij. Maar ook toen in Biggie Osof Kondre verschillende fractieleiders geven aan. Dat als en indien we tja lockdown. Kohoor rekening naar een volk. Want een volk no man taking. Taki plotseling je gwee lockdown. Mindri moon. Dat je nap money. Voor bijsan pot ina oso. Hoe doen die huismoeders dat? Shot. Je leest a tekening en volvo. A programma die sneer Architapadek. A decologisch faculteit. Ze eleg wel eens a comité Juventus. Met je kan staan voor precies zijn gebeur. Ja, dat u doet a onderzoek. Dat zijn de mogelijkheden. En u beheert a persconferentie die behoort idee. Bij a laatste stand van zaken Guy. Met Yusref kan die op de hoogte voor wat er allemaal gebeurt. Want dat in een persconferentie, dat hier is aan de laatste stand van zaken. En ik van president begeef aan, dat sinds de regering die kost doen, dat Noah
bonusserie voor pijsalarissen. Maar eind van de maand worden alle salarissen betaald. Ook dat van Damaru, begrijp je? Dus Noah's manaf met Noah en kriburjadores. Maar hem geberekend taki. A volk edede inakino. Want de geef aan takalibe kon Suriname en Suriname. En werkelijk, we voelen het allemaal samen. Je leest haar tekening en valvo. Maar, dat ook toe in Biggie Osof Kondre. De authority contactie voor een nieuw investeringsmaatschappij. Want de minister Agaiber Singh, hij was een beetje gekoefkafiseerd. En dan maak ja, juist die mensen die dat ding hebben gecreëerd, komen hier awari domri. Nee, kijk, minister, nee, we eten geen awari vlees hier. Maar Arki Lukusi, luister hoor, begrijp, kijk en verstaan. De nieuwe naam, Sana Anyuneng. De nieuwe naam is de Suriname National and Foreign Investment Envy. Totak Suriname, dat begrijp je Suriname. National, dat want tak ja. Foreign, dat want tak buitenland. Investment, dat want tak je juklasel a monitor. Kom te wanen, omdat je vindt is wan taekwondo wansan hier in I Love SMA, Suriname. Wel, de naam is alvast gereserveerd daar in het handelsregister. Dus wist je jeraning en je vindt het mooi, je mag het niet gebruiken. Begrijp je? Zo. Je leest a tekening en volvo. Dus de allernemtje onduidelijkheden sabende. De maar leinde uit en zorgu dat alles aan city center benunus en aan noasma naf meken druk morlof. Je leest a tekening en volvo. Decologisch bekeken. En kwata Carfax en melden dat die kroonbantie werkelijk kan met Kiwagidas ballet, maar na kwata Carfax je rijpet direct en op speciale prijs. Die wederverkopers groothandel, dus in hem nou een kriburjadores, commodores, je hara lijnspang lange en je komt met kwata Carfax sa op een nieuw partij tweedehands bantie, dus je rijpet en als een zit direct, want kroonbantie kan met Kiwagidas ballet. Ready see. Ben de decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. Tapadek.